Hallo jongens en meisjes, hier ben ik bij Ute Verf in Panningen. Hij is namelijk een kunstatelier en hij ziet mensen met een beperking aan het werk. Echte kunstenaars en die maken hartstikke mooie schilderieën. En Jip en ik dachten, misschien is het wel een leuk moederdag cadeau, of niet Jip? Ja, hey Pauline, wat doen zich? Wij gaan hier het fantastisch uitzoeken. Mariska al gevangen en Mariska is een van de begeleiders van dit atelier. Mariska, kan ze me wat meer vertellen over dit atelier? Ja, wij zijn een onderdeel van Daalzicht. En Daalzicht heeft 5 kunstateliers in Beek, Weert, Remuin, Maasbree en hier bij ons in Panningen. En we hebben 17 cliënten van Daalzicht die dagbesteding hebben in de vorm van schilderactiviteiten. Ja, onze cliënten die komen hier het beroep van kunstenaar uitoefenen. Ja, wauw, wat bijzonder dat het gewoon kan, hè? Dat is zeker bijzonder, want deze mensen zou je dat met hun beperking zonder begeleiding niet kunnen doen. Dus wij bieden hun de mogelijkheid om zich hier ook verder te ontwikkelen binnen hun eigen stijl. Iedereen mag hier doen wat er leuk vindt, doen wat er goed in is, maken wat er leuk vindt. Maar Pauline, misschien kan je zichzelf even hier rondkijken en aan de makers vragen wat ze aan het doen zijn. Dat is de leukste manier om Ute Verf te leren kennen. Nou, lijkt me hartstikke leuk. Gewoon doen. Nou. Yeah, right. Ja, Erik is hier aan het schilderen. Erik, wat ben je precies aan het maken? Nou, dit wordt de Limburgse landschap, wat er heel veel in Limburg heel veel in voorkomt. Zoals? Zoals met die luchtballonnen, die haaihooben, die hebben ook van de L1, die gaat altijd in de lucht. Die kijken worden heel veel biersten en alles, insecten heel veel in voorkomt. Wauw. Hey, en hoort je eigenlijk ook wel eens exposities? Ja, exposities één keer zoveel tijd hebben we exposities. Doen we zelf inrichten met alle soorten schilderijen wat heel gemaakt wordt. En alle kunstenaars, echte Limburgse kunstenaars, die heel veel de schilderijen op productie hebben om heet in de verkoop te zien. Nou, dankjewel. Ja, jongens en meisjes, Pauline die is even met die kunstenaars hier allemaal aan het kallen. En ik denk, ik ga eens even kijken naar allemaal die kunstwerken, want die staan er wel 5000. Ja, en hier zie je een portret van Tjeu en Beb. Ja, en boven in de lucht zit je een paar vogelvliegen. En Gert die heeft het gemaakt. En onderaan zit je een hoop katten. Geweldig, hoor. Nou, Diana is ook druk aan het werk, zie ik. Hey Diana, wat ben je precies aan het maken? Een schilderij van Hans en Grietje. En wie ben je erbij gekomen om Hans en Grietje te gaan schilderen? Ik heb een Eftelingboek. En ik doe op een hele grote plaat dat tekenen. Nou, hartstikke leuk, hé. Succes. Dankjewel. Ja, en ik heb ondertussen weer een gans nieuw schilderij gevonden. En dit is van Erik. En Erik die is al naar de Floriade gaan kijken. En toen dacht er, daar ga ik een zo'n schilderij over maken. Over bloemen. En je ziet allerlei fijn kleuren. Geweldig, Erik. Ik zie hier allemaal kunstwerken van Sjaan de Haan. Die hebben 2 jaar geleden een keer een cultuurprijs gewonnen. Kan je me nog wat meer vertellen over Sjaan de Haan? Waarom heb je die heen? Nou, we hebben eerst op scholen. Gingen ze dus in de klas van scholen, basisscholen, hebben ze die geschilderd. En toen gingen ze door de gemeente hier in Pelemaas door een optocht om allemaal bodenkars en karren. En daarna kocht Ute Verf aan. En toen hebben we hier, zijn we het ook gaan schilderen. Jullie vonden ze ook wel mooi? Ja, ik vond het ook heel mooi. Het was steeds mooier en het verkoop ook heel goed. Ja, ze zijn hartstikke leuk, dankjewel. Ja, en dit is Marco. En Marco heeft een prijs gewonnen, want hij heeft schilderijen opgestuurd als special arts. Een expositie in, waar was het ook alweer? Amersfoort. In Amersfoort. En je hebt daar een grote prijs mee gewonnen. Hoe ging dat? Ik moest ervoor. En toen? Toen kreeg ik een prijs. En wat voor prijs? €2000. Wauw. En volgens mij mocht jij ook begeleid door een kunstenaar van die €2000. Hoe zit dat? Ja. Hoe gaat dat? Goed. En dan overal Europa en dan kijken of het past.
Nou, hartstikke leuk, dankjewel. Ja, jongens en meisjes, en dit is een heel bijzonder schilderie. Want het is van Diana en het gaat over verliefdheid. Diana heeft zichzelf geschilderd. En ze heeft haar vriendje geschilderd. En dat vriendje heeft een bril op. En weet je wie dat heet? Ik durf het bijna niet help te zeggen. Ik zal het fluisteren. Dat is Rob Niesen. Ik zit hier tussen Cecile en Sophie. Cecile, jij werkt hier. Vertel eens, wat heb je hier precies voor moeten leren? Nou, ik heb gestudeerd aan de HAN, dat is de Hogeschool van Arnhem en Nijmegen. Daar heb ik creatieve therapie gestudeerd. Het is een 4-jarige opleiding en dan leer je dus hoe je met cliënten omgaat en hoe je schilderijen opzet en hoe je cliënten daarin ook begeleidt. En ja, toen ben ik bij Daalzicht terechtgekomen en ik werk ook nog in Roermond op een atelier van Daalzicht. En ja, sinds een jaartje val ik hier ook regelmatig in. Hartstikke leuk. Hier neven me zit Sophie en Sophie, die man werkt hier, ja, dat klopt hè? Ja. Dit is al een leuk moederdag cadeautje. Ja, ik heb een lijstje gemaakt met schelpen. En wat zit erin dan? Een versje. Oh, dat is al man blij mee zien hè? Ja. Hey, en nu moest je mij met man, wat vind je ervan? Ik vind het wel leuk. Ja, en wat vind je van het atelier? Ik vind dat ze leuke schilderijen maken en ook altijd een gezellige sfeer. Nou, dankjewel. En Pauline die wazelt maar en die wazelt maar. Ja, en ik ben ondertussen weer een nieuw schilderie gaan opzoeken. En dit is van Luc. Ja, en Luc die heeft zichzelf geschilderd. En zijn vader en zijn moeder. Hij zelf staat in het midden. Maar ja, ik ken je toevallig. Dat doet er toch ganz anders uit, hoor. Hier is Nicole aan het schilderen. Nicole, draai eens even. Hey, ik meen me te herinneren, Nicole. Dat zich 2 jaar geleden op de zitting op Zavelberg prinses was geworden. Ja, klopt. En hier achter me zit de vorst. Wie was dat? Dat was geweldig gedaan. Ja, dat geloof ik, hé. Hey, wat wist je nou het maken? Ja, dan moet je schilderijen maken. En had ze al een idee voor wie dat schilderie wordt? Ja, voor extra van moederdag. Voor moederdag, wauw. En waarom hebben ze allemaal die dingen geschilderd voor moederdag? Ik zie een hartje. En dat is van mama huis. Even mannetjes stonden erop. En even mooie bloemen erop. Hooit mama van bloemen? Vogeltjes en workjes. En hooit mama er allemaal van? Ik hoor er heel veel van mam. Nou, dan zal die hartstikke blij mee zien. Dankjewel. Dankjewel. Graag gedaan. Ja, en dit is een schilderie van Anja. En die heet een haan en een kiep en een vlinder en een kanarie en een schorpioen. En die zijn allemaal aan het dansen rondom een tulp. Prachtig, hoor. Wauw, dan kom ik hier Jippe tegen. En ik zie dat Anja dat geschilderd heeft. En dicht is Anja. Ja. Wauw, waarom heeft ze Jippe geschilderd? Omdat ik het heel leuk vind. Het is kei mooi geluk. Was het niet kei moeilijk? Jawel. En voor wie is dat schilderie nu dan? En voor u, voor moederdag. Wieso dat? Als cadeau. Ja. Wat lief. Ja, dankjewel. Nou, helemaal. Ik stond helemaal perplex. Wauw, dankjewel. Ja, graag gedaan. Oh, wat leuk, Anja. Super. Nou, ik denk dat Jippe hier ook hartstikke blij mee is. Dat liep net echt. Ik begin er honger van te krijgen. Ik begin echt zin te krijgen in sproetensoep, pittige sproetensoep. En dat zit je hier op het schilderie. Want Debbie die heeft een kookstudio gemaakt. En Debbie heeft zelf een strik in de haar. En haar vriendje. Ja, weet je wat hij aan het doen is? Het is een sproetensoep aan het reuren. Kijk goed, jong. En smakelijk eten. Dan zijn we alweer aan het einde van dit item gekomen. Maar we vonden het ontzettend gezellig, jeugd. En ik moet zeggen, je kunt ontzettend goed schilderen en tekenen. Ja, hartstikke bedankt dat we hier te gast mochten zijn. Ja, Pauline, wat vond je ervan? Ja, Jippe, ik vond het ook helemaal super. Hartstikke bedankt allemaal. Maar wat vond je er zelf van? Ik vind het hartstikke schrik. Ik ben alleen op mijn televisie meegekomen. En Mariska, wat vond je ervan? Ja, ik vind het leuk dat u te werven op de televisie komt. En ik ben heel benieuwd wat ik kreeg van moederdag. Ha, dat weten we lekker al. Nou, we gaan samen aftellen. Dan gaan we. 1, 2, 3. Uit de verf is verdicht. Yeah!